Als ik jullie zo zie, een paar dingen vallen me op. Echt enorme glimlachen. Dus dat is echt super gaaf om te zien dat jullie heel blij zijn met het diploma. En nou, echt mijn applaus ook dat jullie dit gedaan hebben. Het is nooit makkelijk om weer de schoolbanken in te gaan en jezelf weer uit te dagen. Maar het is super cool dat jullie het gedaan hebben en ik ben echt heel trots op jullie. Het BAS-certificaat is ooit in COVID-tijd ontstaan, dat heb je waarschijnlijk ook gezegd. En ik ben heel blij dat we dat hebben door kunnen zetten. Jullie zijn wel een beetje de laatste lichting ook, want er gaan er namelijk niet heel veel meer opgeleid worden. Maar pak het alsjeblieft echt aan als onderdeel voor een vervolgopleiding. En ik vind het echt heel erg leuk dat jullie voor ons ziekenhuis hebben gekozen, jezelf hebben uitgedaagd. En dat jullie nog maar heel lang in ieder geval bij ons mogen zijn en probeer die glimlach vast te houden. Want als je die laat zien aan je patiënt, aan je collega's, dan wordt uiteindelijk iedereen alleen maar gelukkiger en blijer. En dan krijgen we een heel mooi ziekenhuis waar we er zijn voor iedereen elke dag weer opnieuw. Dus nog sempre tijd. Dank jullie wel. A basisoorgopleiding wordt aangeboden door de HOH Academy PAMI. En het houdt een opleiding kulo a dunami mas inzicht in akite setting kompa trata hindi ng kuta echt ding intensive moment in akite moment. Malograr siya mas hubimis door die opleiding met die mas inzicht in mijn patiënt ang kompa behandel ng anto. Ja, dan significa hobi PAMI tami kung malogra accomplish opleiding aqui. Ook meeting basische zorgopleiding afgerond. Ik voor solliciteren een vervolgopleiding in een acute setting, dus of ICU of eerste hulp of OK of CCU. En toen mijn voorkeur, mijn affiniteit daarover ICU. Dus zij kwam met mijn volgende stap. De BAS-opleiding is ontstaan naar aanleiding van COVID. Het wordt gesubsidieerd door het VWS en die biedt ons eigenlijk in samenwerking met de Amstel Academie onze studenten de mogelijkheid om de basic acute zorgopleiding te volgen. Dit is BAS 5. Wij hebben niet met alle BAS-opleidingen meegedaan, maar dit is onze derde Nederlandstalige BAS-groep en die is in september 2022 gestart met het voortraject. Deze keer is de opleiding opnieuw goed verlopen. De samenwerking is goed en we zijn blij dat we het weer hebben kunnen, 5 studenten hun certificaat hebben kunnen behalen. No sempre